Jongens, komen jullie mee naar binnen voor de interview? Ja. Waarom zijn wij bij de Dorpsgekken? Natuurlijk ook vanwege een jubileum, 22 jaar, 2 keer 11 jaar. Maar zeker vanwege het feit dat de Dorpsgekken de hoofdleverancier zijn van de tune van Heem en Heerlen. Ik voel me Heem en Heerlen. Ja jongens, en als je je Heem en Heerlen voelt, dan hoor je thuis bij Heem en Heerlen. John en Etienne, van harte welkom. Dankjewel. Het is een eer dat jullie er zijn en dat, en dat jullie wat tijd voor ons vrij hebben gemaakt. Want na 22 jaar valt er natuurlijk een hele hoop te vertellen. Of niet, want dan wordt het een heel kort interview. Ja, maar dat jij de goede vragen stelt. Ik voel er weer een zware last op me drukken. Maar ik wil eigenlijk beginnen met het bandje wat ik op heb. De Dorpsgekken die geven. Op 22 november hadden jullie hier een groot feest. En dat was hartstikke gezellig. Maar er was ook een serieuze ondertoon. Jullie hebben aan jullie jubileum een goed doel verbonden. En dan kun je bandjes verkopen. En die centen gaan naar goede doelen in het Heerlense. Ja. Hoe zijn jullie daar opgekomen op dat idee? Ja, op het moment dat ze zeg maar, verdun het maar in een dialect. Ik vind het prima. Het is Ik vast versta het, hè. Dus vanmorgen bezig waren voor willen doen of voor willen terug doen. Na 22 jaar gaat gekregen hebben van Heerlen. Want we hebben immer een leuk podium mogen hebben. Dus we hebben gezegd van ja, voor willen voor een goed doel doen. Ik hoor van zoveel mensen die zeggen van we hebben een leuk doel vorig. Ja. We willen een te goed doel doen. We willen eigenlijk wat kleiner goed doel hebben. Want ja, we kunnen maar €1500 ophalen met de bandjes. Dat is toch behoorlijk? Ja, nee, maar goed. Maar dan hebben ze aan een groot doel. Het niet zo heel veel aan die €1500. Dus we houden gedacht van pak voor het kleinere goede doelen. Wat lokaals. Ja, wat lokaals zeer zeker. En dan kwamen er zoveel vrouwen die zeggen, van kan ik een keuze maken? Dan gaan we maar een tombola maken en dan pakken we er 2 uit. Okay. En daar hebben we dan 2 goede doelen voor gekregen. Ja, geweldig. Ja, hebben jullie goed gedaan. Dus zo ken ik jullie eigenlijk ook als vrolijke vogels, maar ook als mensen met een echt hart voor Heerlen. En dat zie je best wel veel in onze stad, maar jullie dragen dit al jarenlang uit. Niet alleen op het podium, maar ook vooral daarnaast. Hoe zijn die Dorpsgekken eigenlijk ontstaan? Dan gaan we van dit goede doel meteen al 22 jaar terug. Nou, we kennen elkaar iets langer. Op een gegeven moment, toen ik prins in Welte werd, zat ik in de Raad van 11 en zijn we vrienden geworden. We hebben eerst een paar jaar in de optocht samengelopen. Ja. Dat was altijd de dag van tevoren, viel ons iets in en liepen mee in de optocht. Okay. Wat viel jullie dan bijvoorbeeld in? Ja, dat is toen zo over de tippelzone geweest. En ik heb ooit een keer bijna brand gehad in de slagerij. We hebben dat nagebootst in de optocht met veel rotzooi. Het was een nadruk op rotzooi. Ja, precies. Het was altijd zo het laatste moment. Nooit echt goed voorbereid. Ja. Maar wel leuk. Ja, maar het was wel echt een hele echte vriendschap. En op een gegeven moment gingen we eens kijken van wat zouden we nu nog allemaal willen doen de komende jaren. Nou, ons plan was om een keer op de CD van Heerlen te komen. Oké, de carnaval CD. Ja, een keer een liedje. En toen hebben we Huub Eusen gevraagd om ons te helpen. Ja, en toen, wie hoort het eerste liedje ook alweer? Heerlen is weer compleet. Oh ja, dat ging over de 2 torens. Oké. Die zouden op het Schouwburgplein komen. Ja, en die staan er nog steeds niet. En daar hadden we dus een liedje over gemaakt. Ja. En toen werden we tweede. En toen beviel ons dat zo tweede, goed. de eerste keer. En toen beviel ons dat zo goed. En toen hadden we zoiets, nu gaan we door. Ja. Het tweede liedje was de Dorpsgek. En dus vanuit Welte namen jullie hier gewoon de hele carnaval over? Ja, bijna wel. Dus het was meteen boekie zoekie rabbi dan. Ja. En toen riepen de mensen straks, nee, dan komen de Dorpsgekken. Ja. Vanaf dat jaar heten we de Dorpsgekken. Dus is echt vanuit de bevolking als Dorpsgekken aangewezen. En dachten die geuzennaam, die houden we erin. Ja. Maar dat was ook eigenlijk een liedje waar we ons echt wel in kwijt konden. Dat konden we dus ook gek doen, dan konden we op de bar gaan staan. Maar dat doen jullie sindsdien ook nooit meer. Staan altijd netjes blijven. Fatsoenlijk, driedelig kostuum, uitgestreken gezicht. Cola, rustig aan. Alleen cola. Ja, tuurlijk. Anders haal je die 22 jaar. Precies dat. Nou, netjes. Dat is eigenlijk dus de tip voor mensen die beginnen in de muziekindustrie. Hou het netjes, fatsoenlijk, blijf aan de cola of aan de fris. En doe vooral geen gekke dingen. Nee, precies. Of juist het tegendeel.
Ja, weet je, ze zeggen seks, drugs en rock'n'roll en wij hebben net omgedraaid. Hè? Oké. André Hazes, cola en Ja. wat heb ze dat? En onthouding. Ja. Oh ja, geheel onthouding. Ja. Oké. Ja. Maar toen ging het van kwaad tot erger. Ik heb begrepen dat jullie dus ook niet alleen in een raad van 11, maar zelfs nog een niveautje hoger terecht zijn gekomen als dorpsgekken. Kan dat überhaupt wel als dorpsgek prins worden en in de raad van 11? Hoe zit dat dan? Volgens mij moet je carnavalist zijn op het moment dat je dan ook prins wilt zijn. Ja. En een dorpsgek is wat dat betreft wel vastelovend. Ja. Dus dan mag je zeker prins worden, denk ik. Ja, dus dat is eigenlijk een pre. Het is een pre. Ik denk dat het een pre is, ja. Maar die stunt die hebben jullie niet alleen in Welte uitgehaald. Hoe in Heerlen is eraan ten prooi gevallen, zullen we maar zeggen. Ja. Ja, maar dat was die bucketlist, hè. Op de cd gekomen. Etienne wilde ook nog prins in Heerlen of in Welte worden. Ja. Ik wilde dan in Heerlen eventueel wat prins worden. Ja, en zo hadden we een paar dingen opgeschreven. En En wat Rempel, dat lukt ook nog gewoon ja, allemaal. alles gelukt, behalve dat miljonair worden is er niet gelukt. Nee, maar daar ben je nog aan het werken. Daar zijn we nog druk mee bezig. De eerste 6 miljoen zijn mislukt, maar nu gaat het gebeuren. Ja, nee, oké. Ja, dat is een nobel streven. Ja. Maar de muziek natuurlijk, dat is wat jullie bekend maken. En niet alleen in Heerlen en in de hele stad, maar ook tot verder buiten. Wat is de verste plek waar jullie ooit hebben opgetreden? Gevraagd en niet vanuit jullie zelf. Ja, Nee, volgens in mij- Duitsland. En dat van de Ereraad. Düsseldorf. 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 Ja. Hoe kwam dat dan zo? Ja, de Ereraad, die hadden zo'n Ereraadsdiner bij Van der Valk in Düsseldorf. En die hadden ons gevraagd of we daar wilden komen zingen. Werden we netjes opgehaald en daar naartoe. En dan konden we mee eten en dan werden we ook weer netjes teruggebracht. Nou, Ja. en wat vonden de mensen in Düsseldorf daarvan? Nee, dat waren dus Het was een besloten. Ja, zeker. Het was een diner hè, van de Ereraad. Het was niet het begin van de internationale doorbraak van de dorpsgekken. Nee. Maar dat staat wel nog in de planning, een Nee, internationale nee. carrière. Nee, we kunnen daar heel gewichtig over doen, hè. Ja. Maar het is 3 keer niks, hè. Ja. Het is maar carnaval, het is maar Ja. vastelovend. Dus, Zouden jullie eens een liedje over moeten schrijven over gewichtig doen tijdens de carnaval? Dat zou misschien wat zijn. Ja. Dat geef ik jullie zo als tip. Nou, echt geweldig. Ja. Maar hoe komen jullie aan de inspiratie dan voor al die nummers? Want hoeveel nummers hebben jullie inmiddels dan zelf geschreven? Oeh, dat is een hele goeie. Ik denk rond de 30, denk ik. Zoiets. 30 stuks. Ja, en het zijn niet allemaal originele liedjes, het zijn ook wel covers die we daar gemaakt hebben. Wat goed in het oor ligt. Ja. Maar, kijk, het nadeel is natuurlijk op het moment dat je iets origineels schrijft, dan moeten heel veel mensen eraan wennen. Ja. Hè? Dit jaar, Doch maar normaal. Mensen kennen de tekst niet, kennen de muziek niet. Dus Dat die duurt moeten even. Dat duurt heel even. Ja. Je moet ook nog maar geluk hebben dat dan een kroeg het liedje draait en ergens op een USB-stick krijgt aangereikt. Dus dat is best lastig. Op het moment dat je een cover pakt, Malababbe bijvoorbeeld, wat heel veel mensen niet leuk vinden. Paul Munsterman, sorry. Paul Munsterman? Ja, die vindt dat 3 keer niks. Oh, okay. En terecht, dat is prima. Ja. Maar op het moment dat we dat zingen, mensen kennen de muziek, mensen makkelijk. kennen de tekst. Ja, doen heel makkelijk mee. En doen heel makkelijk mee. Ja. En we hebben helaas geen Loemelijkriem ertussen zitten of 2 maal afgezegd. Ja. Dus we moeten het dan Maar jullie iets hebben wel goedkoper Heem in Heerlen natuurlijk. hè? Kijk. Ja, dat is maar dat en ook de adjudant bijvoorbeeld. Hè. de nieuwe adjudant. Ja, dat Ja. wordt ieder jaar gedraaid tijdens het uitroepen van de prins. Dus dat is dan wel leuk dat je wel een liedje hebt wat iedere keer terug blijft komen. En met Oord op Neu staan jullie ook wel vaker op de bühne. En volgens mij hebben jullie ook een eigen nummer voor Oord op Neu. Hè? Heb ik dat verkeerd? Hebben we gehad, ja. We hebben toen op een gegeven moment werd gevraagd om een soort aftelliedje te maken voor 12 uur. En ze hadden ons ook, Jeroen had dat toen gevraagd geloof ik, Jeroen Ja. Hazen. En die had ook aangegeven zo een beetje het idee van Telekids. van de Telekids. Ja. Nou, dus, En dat doen jullie dan gewoon. ja, nee, maar luister, we hadden het dus gewoon helemaal vergeten. Hè? Ja. Dus een paar dagen Dag van tevoren, nee. toen had ik aan Axel, want die hielp ons vaker met de Ja, liedjes. Axel Lindelof. hè? Ja. Bekend van Volumia onder andere. Ja. En toen hadden we Dat tegen zijn Axel- hier niet de mensen namen die hier gewoon zomaar voorbij komen. Dat schuilt heel wat achter die dorpsgekken. Ja. Maar we hadden Axel dus gevraagd om ons te helpen. We hadden ook gezegd van dat is een beetje het idee. Ja. En dus op een gegeven moment belt Jeroen op. Dan zegt hij, hoe ver zijn jullie met dit liedje? Ik, oh shit. Ik had Axel gebeld. Ik zeg, Axel, wat heb je al? Ja, zegt hij, dat liedje van Marco Borsato is toch moeilijk? Ik zeg, niet dat liedje van Marco Borsato. Ik zeg, dat heb ik Is die daardoor in de moeilijkheden gekomen, die Marco Borsato? Ja. Had dat er niks mee te maken? Axel dus heeft dat liedje dan ingespeeld. Ja. En ja, op een gegeven moment moest het dus ook nog ingezongen worden. Ja. Er was nog maar 1 datum en Etienne kon niet.
toen. Dus heb ik hem alleen ingezongen toen. Ja. Ja, en dan die stem wat gedubbeld. Dus daarom is het ook zo'n succes Nee, geworden. helemaal niet. Dat zal het zijn. Maar toen, want we hebben het daarna nog een keer opgenomen. Maar toen, toen stonden we dus op de bühne, de eerste keer dat liedje te brengen. Ja, Etienne had het nog nooit, dus die stond zo met de microfoon maar. Playback is de hele tekst. Oh, Maar ja, daarna... Playbacken wil zeggen dat je met de mond mee beweegt. ja. Dat deed je ook niet. Dat was Ja, ook gedaan. dat was echt... Maar goed, het jaar daarna zijn we toen naar Schouwburgplein gegaan. Ja. En toen moesten we toch opnieuw opnemen. Oh, dat was toen hier nog op Pancratiusplein. Ja, Hier voor de deur. Ja. Dus en dat hebben ze een jaar of 8, misschien denk ik, 7, 8, Ja. hebben ze dat gebruikt. Zeg maar we hebben het nu over 22 jaar dorpsgekken, of de dorpsgekken. Wat is hetgene van die 22 jaar waarvan je zegt, nou dit is me nou eigenlijk bijgebleven? Dat is zoveel. Maar als je ene moet kiezen, of desnoods 2. Nou, ik vind gewoon qua optredens soms heel kleinschalig, wat heel erg leuk is. Ja. Maar van die grotere dingen, vond ik de 11e van de 11e in Maastricht. Oké, Vloek in de kerk. Ja, en dameszittingen. Die zijn altijd super. Ja. Hoezo? Worden jullie dan van de buurt af? Nee, maar gewoon de vrouwen bij een herenzitting, hè, mannen hebben toch gewoon 10 bier nodig voordat ze om los te en is het komen. programma zelf is ook iets minder belangrijk. Ja. Maar bij de dames, al bij de eerste, die komen om zich te amuseren. Die hebben meestal een thema, zijn verkleed. Ja. En sommigen de hele dag op een cola en die doen net zo hard mee. Ja. Vind ik eigenlijk, dames hebben meer plezier op zo'n zitting dan de mannen. Dus dan zijn jullie graag de dameszittingen. Doen we ook alleen maar, we doen geen heren. Nee, doen we niet. Oké, jullie hebben echt wel keuzes gemaakt. Heel willekeurig, alleen maar de dameszitting. Ja. Maar ik zie jullie ook wel eens rondspringen met een heel ballet eromheen. Ja. Hoe is dat gegroeid dan? Ja, dat is wel heel lang geleden en dat is op het moment dat we Heem en Heerlen ook opmaakten. hetzelfde, Met ja. het liedje Spring. John stond volgens mij op een braderie in Brunsum en komt daar Bibi Hellebrand tegen. En toen hadden we een liedje, Spring. Ja. En daar hadden we eigenlijk hulp nodig om een danspasje te doen. Nou, Jullie moesten dat aangeleerd krijgen, dat dans. dat was ons idee. Ja, wij dachten dat het leuk was als we dan een dansje deden, dat de mensen misschien mee gingen doen. Ja. Dat was een beetje het idee. Ja. Nog voordat TikTok er was, hadden jullie die idee al. Ja. En dat is volgens mij 15 jaar geleden of zoiets. Ja, in 2008. 2008. Want dat is het jaar nadat ik prins ben geweest, hebben we dat liedje gebracht. Ja. Dat was... Toen hadden we dus ergens afgesproken op een dinsdagavond, kom even naar onze... Wij zijn naar hun geweest. Ja, precies. Ja. Oké, bij de dansstudio. Ja. Nou, dat was nog niet eens een dansstudio, dat was een autobedrijf in de garage. En stonden in de garage stonden we Stonden daar. er een paar dorpsgekken te springen. En dan stonden zij met 12 tot 15 mensen een dansje te doen. Ja. En wij hadden zoiets. Ja, maar My god. Dat kunnen we niet betalen. En Jullie komen met 2 consumpties. Nee, maar En een gewoon zo, tuutje. om een paar pasjes. En Ja. hun hadden een heel ingestudeerd dansje met de hele groep, met salto's tussendoor en Ja. zoiets. Nee. Dus we hadden zoiets, maar dat kunnen we niet betalen. Nee, maar we vinden het leuk Doe om te maar doen, een zei broodje Bibi. vlees. Ja, nee, maar nu al die 15 jaar zeg maar, gaan ze op grote evenementen gaan ze altijd mee. Omzonst. Ja. Dus dat is echt wel, echt Dat is wel chic. ongelooflijk. Ja, Maar, ja. Want het is echt wel een show die jullie geven. Hier in de buurt zie je dat eigenlijk weinig artiesten die dan ook nog een eigen showballet Nou, meenemen. ik heb wel het idee dat daarna wel meerdere groepen zeg maar, ondersteuning van achter erbij pakten op het gebied van Maar dans. als we het dan hebben over wat is dan een van de mooiste momenten, dan denk ik toch ook die eerste keer winnen in Heerlen. Oh, ja. Samen met die van Hellebrand. Ja, dat is wel waar. Dat was echt waar. Ja. Van de andere kant niet te vergelijken met zoals het nu is. Hè. Met alle respect, we hebben het buiten gedaan. We hebben nu in die Spiegelzaal, heet dat volgens mij, liedjesconcours. Ja. Maar toen was het in de Schouwburg. De Schouwburg wordt uitverkocht. Ja. Er deden 11 liedjes mee. Je had 11 juryleden. Ja, Je kwam echt inderdaad op de cd. En als je daarna de kroeg in ging, dan werd die cd ook daadwerkelijk gedraaid. Ja, en toen wonnen we daar. Volgens mij, we waren 1 en 2. 1 was Spring en 2 was Heem en Heerlen. Ja, een heel goed nummer trouwens. Dat is, Maar omdat je dat voor de eerste keer dan wint, dat was echt wel was chic. mooi. Ja. En het is natuurlijk ook belangrijk voor de lokale carnaval dat er lokale meezingers zijn. En niet gewoon het hele Limburgse algemene verhaal, dat we echt de lokale Limburgse Heerlense liedjes hebben. En dat betekent dus ook dat er een podium voor moet zijn, dat we dat moeten stimuleren. Ik vond dit jaar echt een hele sprong vooruit om het in de Spiegeltent te doen na de applicatie van de Jeugdprins. Ja. De mensen blijven er, het was een goed gevulde tent. Ja. En we hebben dus ook hier op het podium vaker gestaan. Ja, vaak in de kou, in de regen.
die sfeer is er niet. En dat was dit jaar echt heel goed, hebben ze heel goed opgepakt, moet ik zeggen. Dus dat smaakt naar meer. Moeten ze eigenlijk gewoon zo houden. Nu nog een betere winnaar. Maar wie is er beter dan de dorpsgekken dan? Wie is jullie voorbeeld? Paul en Leo. Paul en Leo. Ja. Serieus? Ja. Ja, daar hebben we het toevallig over gehad. Dat we, toen we begonnen ermee, Paul en Leo die wonnen heel vaak, ze schreven altijd topliedjes, LVK, noem maar op. En dat we er echt een beetje tegenop keken. Hè? Ja. En we hadden nu dit jaar tweede, wij werden 1 en Joy werd 2. Ja, Joy Heidestein. Ja. Wij dachten echt dat Joy ging winnen. Hè? Dat was ook een heel leuk nummer. Hadden we super. ook met alle plezier Ja, gegund. ja. Maar die troffen we bij de carnavalsloods afgelopen donderdag. Ja. En hebben we daar even Ja, want mee hij is gepraat. altijd vies hengbal geloof ik, hè, voor de wagenbouwers. hè, Ja. feest, hè. Ja. En daar moesten we dan ook zingen en dat troffen we Joy ook. En hebben we Die even is met ook hem super gepraat. enthousiast, hè. Maar die was dus ook bezig zo van, maar jullie doen al zo lang mee en ik kijk een beetje op tegen jullie. En we hadden zoiets van, Wat is dat nou? hè? Maar toen zei Jan ook van, toen wij begonnen, keken wij op hetzelfde. tegen Paul en Leo. Ja. En nogmaals, het stelt verder niks voor, het is maar carnaval en noem maar op. Ik vind het ook wel mooi dat je dan eigenlijk elkaar een beetje onder de arm pakt en zegt Ja. van goh, Ja. als ik wat... Laten we eerlijk zijn, Joy heeft dat eigenlijk niet nodig hoor. Die komt er vanzelf Nee, aan. dat sowieso. En is een Ja, hele ja. fanatieke Dat straalt er vanaf. en uit het goede hout gesneden wat dat betreft. Ja. Maar hij speelde ook in een band, hè? Ja. Dus dat is ook zanger, echt hè? een muzikant, zeg maar. Ja. Dat zijn wij niet. Maar nee, zijn jullie geen muzikanten? Nee. Vertel. Nee, de ja. De dorpsgekken zijn geen muzikanten. Nee, Vertel. maar weet je, ik zou het chic vinden als ik zelf met een piano een melodie kon inspelen of met een gitaar of een Maar track zingen zelf. en zelf nummers schrijven, dat is toch... Ja, maar we hebben wel echt altijd hulp erbij nodig. Ja. We kunnen nooit zeggen van Ja. nu gaan we een liedje, zowel de tekst als de muziek zelf maken. We kunnen wel met een idee komen en dan zeggen we, misschien een beetje van het en dan bijvoorbeeld dat lijkt Axel. wel net. Ja, maar dan begint Axel, die zit dan bijvoorbeeld Ik achter heb dingen. wel een idee, wacht even, moet ik even spelen. opschrijven. En dan begint hij te spelen en dan zegt hij, ja maar als ik nu dit doe, dan zeggen wij, ja nee, zo en zo bouw je dan een liedje. Ja. Maar je hebt wel iemand nodig die je daarin ondersteunt, zeg maar. En hoe komen jullie dan bij die mensen terecht? Want ik hoor hier heel zijn namen, dat vind ik altijd al een pre. Hoe komen jullie dan bijvoorbeeld bij een Axel Lindelöf terecht? Want dat is echt een muziek, een duizendpoot, hè, de Ja, muziek. precies. Nou, Axel die had toen een liedje geschreven voor... Dingesek? Nee, Kontiki. Oh, Kontiki Viragotja. Kontiki Viragotja en had daar een liedje voor gemaakt. Volgens mij binnen 5 minuten, omdat ze een receptie hadden, een jubileum. Oké. En dat vonden wij zo'n leuk liedje, Ja. dat we zoiets hadden van, die moeten we eens gaan vragen. Nou, dan gewoon. En dan vraag je mensen en dan zeggen die, Ja. dat lijkt me een leuk idee, dan kom maar langs. Ja. En volgens mij was Spring dan ook de eerste. Ja, Spring was de eerste van en Heem en Heerlo van Huub Eusen. Ja. Ja. En Heem en Heerlijk, ik mag dat eigenlijk niet zeggen, maar dat vond ik een verschrikkelijk liedje. Toen Huub Eusen kwam met een samba, Samba, ja. en Heem en Heerlijk, ik denk, een samba, ik ga toch niet een samba Maar dat was een zingen. soort demo nog. Ja. Ik vind jullie er een beetje... Nee, nou, gewoon precies zo gemaakt zoals Huub dat wilde. Ja. Een van de mooiste liedjes, wat vind ik Ja, persoonlijk. Dus, iemand die wil gaan beginnen in de carnaval met muziek, wat zou je ze aanraden of vooral afraden? Als iemand zegt van goh, afraden, het serieus willen Ja. doen, dat moeten we ze echt afraden. moet echt plezier zijn. Je moet echt plezier erin Ja. hebben. En gewoon beginnen. Iedereen kan dit. Ja. Maar je moet, op het moment dat je zelf geen noot kunt schrijven, dan zul je even wat hulp moeten zoeken. Maar een idee krijgen, dat kan iedereen. Denken van, wat vind ik nou leuk om met carnaval te horen? Maak dat. Als het dan Hoenpapa is het Hoenpapa. Als het wat sneller is het wat sneller. Ga daarmee aan de slag. Ja, en goed, vraag eens aan een Paul Munsterman of aan een Axel of aan Bart Stork. Hoe Wil je eens meekijken? wil je eens meekijken? Ja. Maar realiseer je wel dat het kost wel ook een paar euro om het tenminste een beetje fatsoenlijk te maken. Ja. Dat het ook in een studio is opgenomen, dat het ook een beetje klinkt. Ja. Want je kan wel met zo'n My First Sony een liedje opnemen. Ja, maar dan klinkt het ook als My First Sony. precies. Ja. precies. Of Dus- misschien is My Last Sony, dat is snel voorbij. Maar dat wordt ook soms vergeten. Hè? Dat je toch ieder jaar best wel een leuk bedrag moet neerleggen om een liedje te kunnen Want hoe maken. komen jullie dan uit de kosten? Ja, als we buiten de bubbel, zeg maar hier, Ja. daar vragen we wel geld voor. Gewoon een onkostenvergoeding en Ja. iets voor Iets meer. dat je volgend jaar weer een nieuw nummer kan financieren. Ja. Hartelijk bedankt, John. En Etienne natuurlijk. En ik hoop dat we nog jarenlang van de dorpsgekken mogen genieten. Wij ook. Dan zijn we het daarover eens. Ja, goed. Nou, dan
We beginnen normaal altijd bij Heem en Heerlen en ik denk dat het dan ook leuk is om de tune ook als afsluiting te gebruiken ter ere van jullie. Dank jullie wel. Dank je. Dit was het eerste seizoen van Heem en Heerlen. Bedankt voor het kijken en we zien elkaar snel.